Hey, ook welkom. Leuk dat je er weer bent. Nou, de winter is nu echt aangekomen. En we krijgen een hele bijzondere rondreis door het bos van onze eigen kat Mons. Goedemorgen. Oh, het zonnetje schijnt. Echt lekker. Ik had last van mijn ogen gekregen. Dus je hebt een blote billen gezicht nu. Eventjes geen mascara op. Want door al het zagen, zeg maar, heb ik toch wel wat zaagsel in mijn oog gekregen. Dus toen had ik in één keer een ontstoken oog. En Richard is natuurlijk weer teruggekomen vanuit Nederland met een of ander virusje. Hij had al zelf last van zijn keel. Vlinder die is nu ook, die had ook een ontstoken keel. Verkouden. En zoals je hoort heb ik dus ook alweer wat te pakken. Het is elke keer feest. We hadden het laatst met een buurman erover en dat zijn ook Nederlanders. En zijn partner die gaat ook vaak heen en weer. Maar die zei ook al van ja, het is waarschijnlijk omdat we gewend zijn hier aan zulke zuivere lucht. Dat we het gewoon niet meer gewend zijn ja, wat er allemaal rondhangt, zeg maar. In landen die wat druk bevolkt zijn. En helemaal natuurlijk op een plek zoals Schiphol en zo. Ja, dus daar zal wel het een en ander rondzwerven. En ja, daar zijn we dan denk ik op dat moment gewoon even gevoelig voor. Ruzie in de vogels. We hebben ook alweer wat eten voor de vogeltjes neergezet. Dus die komen ook alweer lekker op bezoek. De specht weet ons ook weer te vinden. Dat is wel leuk om te zien. De specht is wel wat schichtiger. Sowieso, hè? Dat viel mij ook op. Wij zijn natuurlijk in Nederland heel erg gewend dat vogeltjes en musjes en zo, die komen allemaal vrij dichtbij. En eenden, nou ja, als je ergens eenden ziet, dan zullen ze eerder naar je toe komen zwemmen om te kijken of je wat lekkers hebt. In plaats van dat ze dus wegvliegen. En dat valt mij hier dus echt op, dat de dieren ook gewoon nog echt wild zijn. In Nederland zijn ze zo erg gewend dat er mensen om hun heen zijn, dat ze ook niet eens meer bang zijn. En als wij hier op het meer aan het varen zijn en de eenden zien ons al aankomen, dan stuiven ze echt weg. Die zullen nooit ons dichtbij laten komen. Dat is al wel een groot verschil. Dat het hier, ja, wild is gewoon ook nog echt wild. We hadden gisteren bezoek. Een stelletje, maar is eigenlijk een gezinnetje. Ze hebben 2 kinderen en zijn hier naartoe komen emigreren. En op dit moment doen ze nog wat huren. Ze zijn dus weer op zoek naar een woonhuis. Maar ze vonden het leuk om bij ons langs te komen, dus hebben we wat afgesproken. Dat was echt super gezellig. Ik heb trouwens ook nog hele lieve cadeautjes gekregen. Dank je wel nog daarvoor. Ik heb het al een keertje gezegd, maar ja, ik ben er echt heel erg blij mee. Ik zal het straks nog eventjes laten zien wat ik heb gekregen. Was echt leuk. Ja, maar we hebben in ieder geval een hele leuke dag gehad. Een hele leuke middag. Ik was wel daarna volledig uitgeput. We lagen om 9 uur al op bed. Ik merkte dat het dan best wel heel intensief is, zeg maar. En ja, misschien ook niet meer gewend of zo. Ik weet het niet. Ik ben er sowieso wel gevoelig voor, hoor. Dat het me ook sociale contacten ook weer heel veel energie kan kosten. En tegelijkertijd geeft het ook wel energie, want ik heb er ontzettend van genoten. Maar ja, het heeft me dus ook blijkbaar wel weer wat energie gekost. En in de zomer is dat altijd weer anders. Dan hangt er gewoon al meer energie. En dan kan ik dat ook makkelijker handelen. Maar nu heb ik daar iets meer moeite mee, merk ik. En dan bij mij uit het zich dan ook direct in hoofdpijn. Dus ik had gisteren was echt... Nou, we zouden een filmpje gaan kijken. Mijn ogen vielen dicht. Ik merkte dat ik al wel hoofdpijn begon te krijgen. En Richard die zei van, weet je wat, we kijken morgen de film wel af. Dus die heeft hem uitgedaan. Die zegt, kom op, naar bed.
Mijn ogen kreeg ik gewoon echt niet meer open. Die wilde niet meer. Oh, maar het is buiten zo lekker nu, jongens. Heerlijk zonnetje. We hebben een paar dagen wat heftige wind gehad. En ik zag in de weersvoorspellingen dat nu de temperaturen echt naar beneden gaan. Dus we gaan flink wat vorst krijgen in de nacht. Er is een kans op sneeuw. En we zouden ook weer wel meer wind gaan krijgen. Dus ik denk dat we vandaag maar even extra van moeten genieten. Wat ik trouwens van plan was om te gaan doen vandaag is even de rubbers te plaatsen. Dus de tochtstrippen in de ramen bij de keuken. Want die heb ik natuurlijk voor het schilderen er allemaal uitgetrokken. Die wil ik gaan terugplaatsen. En helemaal nu het echt koud gaat worden, denk ik dat we dat wel nodig hebben. Je kan nu binnen merken als het waait dat er toch wat tocht doorheen komt. Dus er gaan de tochtstrippen tussen. En verder ga ik even kijken wat we nu echt als laatste nog moeten doen. En dan is het klaar. En dan hoop ik echt dat ik met mijn keramiek aan de slag kan. Het is niet dat ik er helemaal nog geen tijd voor heb gehad. Maar ik merk wel dat ik er nu echt zin in begin te krijgen. Dus dat ga ik jullie natuurlijk ook laten zien. Op het moment dat ik daarmee aan de slag kan. Nu nog eventjes genieten. Gevonden. Er is weer eentje op de lijst erbij, hè? Nou, die hebben Ik had hem nog niet gezien hier vlakbij me. niet zo vlakbij, nee. Ik dacht hem wel eens gezien te hebben, maar ik wist niet zeker. Ja. Ja, nu is het zeker. Ja. Oh, mijn vader jaloers. Ja. Hier in de kast heeft alles er nog wel zin in. Behalve die bloemspinazie, die is op zijn eind aan het raken. Die moet gewoon, die eet ik ook niet meer. Ik merk dat die, doordat het hier ook vochtig wordt, dat die gaat schimmelen. En de bladeren die zien er ook niet goed meer uit. Maar ik heb daar stekjes van afgenomen en die staan binnen. Dus dan, ja, hij kan sowieso niet tegen de vorst, dus dan kan die binnen overwinteren. En dan hopelijk heb ik weer nieuwe om volgend jaar weer buiten te zetten. En zoals je ziet doet de bleekselderij ook zijn best om zich voor te planten. Die staat helemaal in de bloem. Maar de kooltjes, de boerenkool staat hier ook nog binnen. Dat doet het eigenlijk wel goed. Munt kunnen we nog steeds van plukken. Zelfs nog wat snijbiet. Had ik ook al verwacht dat hij door de kou het niet meer zou doen. Maar die doet het ook nog. Ja. Dus ik moet hier eigenlijk nog wel wat... Oeh, ik krijg geen rare kleur hier zo, joh. Helemaal grauw. Lijkt wel Halloween. Gauw naar buiten. Zo, dat is beter, toch? Hoop ik. Zo. Ja, ik dacht, doe lekker mijn muts en mijn sjaal op, want het is best fris. En even een ander vest aangetrokken. Deze past namelijk beter bij deze sjaal. En ik kon mijn rode sjaal niet, rood-oranje sjaal niet vinden, die weer beter bij het andere vest past. Ik denk dat ik die in de auto heb laten liggen. We hebben trouwens al het hout inmiddels weg. En de carport verder opgeruimd. Zodat de auto weer onder de carport kan. Want deze week geven ze wat sneeuw op. En dan is het wel fijn als de auto gewoon klaar staat. Dat je hem niet eerst nog helemaal moet schoonmaken. Dus daar ben ik wel blij mee. Zo, moet je kijken wat een ruimte zeg. Je kan er aan alle kanten langs aflopen. Zo was het vorig jaar ook niet hoor. Nou, de sneeuwschuiver die hangt hier al klaar.
En de paardenstokken die daar nog staan en zo, die moeten nog weg. We hebben iemand gevonden die dat wel wil overnemen. En dan gaan we ze eventjes daar naartoe brengen. Ja, het is hier wel netjes nou, daar ben ik wel blij mee. Ik ga hier eens expres geen muziekje onder zetten. Want dit zou je eigenlijk gewoon eventjes zo moeten kunnen horen. En dan hoor je eigenlijk dat je helemaal niks hoort. Hi. Hallo. Hallo. Hey. Kom eens hier. Wow. Hey. Hierboven zit er nog één in. Ik laat die wel zitten. Ja, hij staat er ook in. Hij is actief. Heel bijzonder. Ja, hij is hem wat synchroniseren. Maar waarheen weet je niet. Dus hij is weer ergens. Dit is hem al. Is je nou niet meer erg? Weet je wat dat op lijkt? Weet je waar ik ineens aan zit te denken? Hoe is het dicht? Dit is op zich wel bemoedigend. Maar wat heb ik nou? Ik weet niet. Ik zit jou op bestanden herstellen te klikken. Oh, wacht even hoor. Yes. Nou, de tofstripjes zitten erin. Ik had nog niet genoeg, dus we moeten er nog bij kopen. Maar in ieder geval voor datgene wat ik wel kon doen, is goed gelukt. Dus daar ben ik wel blij mee. En de haakjes van het raam zitten er nou ook weer in, dus hij kan weer dicht. Ook wel fijn, hè? Want als er een beetje flinke wind stond, dan waaide hij nog wel eens open. Nou, dat kan hij nou niet meer doen. Nu even mijn zooi opruimen. We hebben trouwens onze vouwwagen verkocht. En wij hebben hem verkocht aan onze nieuwe buren. Althans, zij gaan binnen een tijdsbestek van 4 jaar gaan ze hier naartoe verhuizen. En zij reageerden op mijn video dat ze hem heel graag wilden overnemen. Dus we gaan hem bij hun binnen zetten. Zij hebben nu een hele grote garage, zeg maar. En daar zetten we hem binnen. Maar we hebben nog het een en ander in de vouwwagen staan. En dat moet ik er eerst uithalen. Dus ik ga eventjes op zoek naar de sleutels. En dan ga ik eens even kijken wat voor troep wij daar eigenlijk allemaal nog in hebben zitten. Ik denk dat ik wel een kruiwagen nodig heb.
Nou, ik ga wel eventjes een doekje pakken en hem een beetje schoonmaken. Want zo kunnen we hem natuurlijk niet wegdoen. Gewoon helemaal hard. Nou, dan denk ik ook dat we niet meer die andere kunnen pakken. Gewoon dat is 1 brok. Kom je ook even met het vrouwtje knuffelen nog? Oh. Lekker hè? Zo. Ga je mee? Ga je mee? Ga je nou mee, Mons? Hé, ga je mee? Ja, die blik in je ogen, Mons, dat was echt vreemd hoor. Jullie even zien waar ik normaal altijd kom. Nou, we zijn op pad met onze Mons. Die we zojuist tegenkwamen in het bos. Hij keek echt heel erg verbaasd en een beetje schrikachtig. Zo van, wie zijn jullie nou? Alsof hij ons niet herkende, dat was al heel vreemd. Totdat hij aan ons kwam snuffelen en zoiets had van... Hé, maar jullie zijn mijn baasjes. Toen was hij super blij en nu is hij met ons mee. En hij laat ons eigenlijk eventjes zijn favoriete plekjes zien. Nou, superleuk. En ondertussen zoeken wij naar de Tratkanterel, want die zijn er nu. Maar het heeft vannacht flink gevroren en eigenlijk zijn alle paddenstoelen nu gewoon hartstikke bevroren. Maar we plukken ze wel en dan eten we ze vanavond gelijk op. Dat lijkt me geen probleem.
Het is zo grappig om te zien. Mons die houdt ook ons alle twee in de gaten. Dan loopt hij achter Richard aan en dan stopt hij af en toe. Dan kijkt hij achterom. Kijken of ik er ook nog wel ben. En nou staat hij weer achter ons. Ga je mee nog? Ik denk dat hij zo meteen lekker op de bank ploft. En dan horen we hem de hele dag niet meer. Daar heb ik zo'n vermoeden van. Nou, ik kan nu lekker mijn nieuwe sjaal uitproberen. Met mijn wanten. Ook heel erg fijn. Die heb je nu wel nodig. Alleen, ik heb toch even een andere muts opgedaan. Want die andere ga ik kijken of die nog even ietsje kan innemen. Die is toch net iets te groot. Dat merkte ik gelijk al, maar als je iets gaat dragen van wat je zelf hebt gehaakt, dan gaat het een beetje uitlubberen. Kom maar. En nou is die een beetje te ruim. En zag ik steeds over mijn ogen en dat is ook niet fijn. Dus die ga ik nog even ietsje innemen en dan is het setje compleet. We gaan nog even naar een ander plekje en dan gaan we lekker naar huis. Oh, laat hem maar los. Hij wilde vandoor. Hij gaat je krabben. Dit valt nog wel mee. Nou, zoals je ziet heb ik niet te veel gezegd. Het is niet zo heel veel sneeuw, maar we zijn er blij mee. Ja, het is gelijk weer zo super mooi hè, met die sneeuw. Blij dat we alles nog hebben gedaan wat we wilden doen. En ik ga eventjes een wandelingetje maken. En ik zeg gelijk eventjes gedag tegen je. Ik vond het leuk dat je er weer bij was, dat je weer hebt gekeken. Ik hoop dat je al geabonneerd bent. Als je dat nog niet bent, het is gratis. Dus je kan je heel makkelijk abonneren. Klik dan eventjes op de button hier beneden. En dan hoop ik je heel graag volgende week vrijdag weer te zien. Hierdoor!